gewoon een hele mooie kunstwerk maatje, dat vind ik gewoon heel leuk. Eigenlijk bedenk ik het gewoon. Op het oude maatje. Hoe oud best? Zo'n. Dit is eigenlijk iets zo'n huidje en gietje. Hij heeft zo'n peenachtig gietje, dus dan maatje ik het vast. Een verrassing. Maar moet ik nou hier... Maar wat wordt het dan? Hier kan al die boeken in. En dan stem ik hier achter een plankje. En dan kan het... en dan kan hier al die boeken in en dan kan je naast ik nog wat boeken. En hierboven kan ik nog al die boeken. Ik steek weer een spiekertje terug. Dat is een beetje jammer. Ja. Nou is het helemaal los. Ja, dan moet er maar een nijstikje op, hè? Met die er weer helemaal uitvissen. Nou moet ik een zaagje. En hoe vaak bist u hier, hè? Nou, bijna soms. Soms ben ik hier. Bijna soms. Ja. Maar is dat elke dag of? Nou, soms elke dag. Dus misschien in de middag als ik van school kom. Ja. Wat heeft nog andere hobby's? Nou, in de zwembak. En maar die grote trekkers. Als ik dan tussenkwam op een fiets, dan weer in de score weer bezig. En dan weer er op een stoel op het maatje, op een tafeltje of kerst zo gek naar bedenken en hij weer op het maatje. En toen dacht ik van nou, dat is toch wel wat leuks voor heer. Tik op mijn vingers. En wij schelen het zien hier, dus we hebben gewoon een hele goede baan. Ja. Ja. Want hij had ook bijzondere dingen voor die makken. Ja, hij had een kapstok voor me maken. Voor mijn jeetje. Ik maak het zo hier, maar ik dacht wel dat het dit nou werd. En toen kwamen er al takjes naar boven en toen dacht ik van nou, dat hier het al wel even heel mooi bedacht. Een beetje hulp van Beppe, maar ja, ik weet niet hoe het doet. Ik vind het heel knap, maar ik doe het net nooit. Nee. En hij en Mem hebben net creatieve hobby's, dus maar in die richting. Nee. Nee. Maar het gaat net altijd goed, zeg ik wel. Nee, net altijd. Wat is die in? Aan een bouwtong. Ja, dat houdt een beetje het weer. Dus dan ga ik even zaten aan het doen. Dan ging die heel wat op mijn tong. Maar ik hoefde niet te huilen. Die wel heel zeer, of net? Ja, maar op het les moest ik wel huilen, omdat het heel het bonkt. Ja, eigenlijk ik ben geen timmerman worden, want ik leen bedrouwen worden en boer dus. Ja? Waarom dat dan? Misschien net leenbedrouw, misschien ik wil timmerman en boer. Ja, vindt boer nog leuker dan timmerman? Nou, boer vind ik wel leuk, maar ik vind timmerman niet leuk. En wat vind je zo leuk aan boer wezen dan? Wat vind je het mooiste? Stronsko. Ja? Ja. Wat is dat zo mooi aan? Nou, dat wordt lekker vies.